Deze moet ik eigenlijk gewoon eens achteraf maken. Ja. Hi! Eerste dag tatoeëren. Voor ik thuis, ja, wat een bewoording, jongen. Nee, dus had je lijkt van ons zo bij jou. En je zag wel. Maak daar wat vet, een spul of zo, of naast. Ja, dat zijn eigenlijk wat, Nee, dikker dan, gaat er gewoon af. Van mijn huis. Met je naam of zo, Boppie. Schrijf gewoon je terug, Boppie. Dat kan ik wel schrijven. nee, maar niet mooi, hè? Maar dan maak je het vanzelf wel mooi. Schrijf gewoon Rocky. Doe nou! Oh, dat hoor. Ja, je Ja, moet dat is verkeerd zo. Nee, man. Kijk, zo nog zien wij het bewegen. Dan moet je het afmaken. Wat? Nou, je moet het nog afmaken. Wat? Jongen, doe jongen. Ja, wacht, stop even, ik moet even die lijn trekken. Stop even, ik moet even die lijn trekken. Ik ben gewoon op ik. Nou, Dank heel je. lang niet die thuis kunnen zetten. Ja. Oh, de brandweer, ik heb me wat verkeerd gedaan. Wat heb ik gedaan? Wat heb ik gedaan? De pik. Oh, kijk, er is een bloeding van heb je niet. Heb je fucking blauw-bruine rummels of zo? Wat is er dan? Nee. Ja, moet je altijd. Waar staat hij? Nee, is dat. Dat hoeft niet. Je moet altijd, je moet echt dat met de derde. Nou, die blauwe dan ook. Nee, Waar is het dan? dat is boven. Ja. Waar? Wat is er dan dan? Onder de flank. Oh, ja. Je moet hem dieper steken, Pik. Die stras al je bovenste huid dieper. Je moet een doekje. Oh. Nee, dat hoef ik niet. Ik hoef geen rum erop, man. Doe normaal. Ja, joh. daar is het verteld Dat dan. is verteld, Pik. Je moet voor alcohol op, Pik. Ik geloof niet, Pik. Laat het maar. Ik hoef geen auto erop te branden. Nee, hoef ik niet, Pik. Hij is echt stom, hoor. Dank je. Doe je het, hè? Ja, dat is ook zo. Hij moet eigenlijk even een auto erop, Pik. Ja, goed. Nee, laat het maar, vader. Hé, Mattie. Komt ie. Nee, man. Doe op je voorhoofd.